Met de frikandel nemen we niet voorhand bakken, want anders kan we het net voorhouden, denk ik. Oké. Dus komen ze even in deze bakjes, op de film kruist. En dan gaan ze even in de oven en dan komen ze op veeboottemperatuur komen ze terug. Dat is de bedoeling, ja. En waarom is dat dan neder? Ons best te heet. Oké. Dan kunnen mensen net zo gauw eten. Hè? Ze hebben een kwartier komt hier, dus in dat kwartier moet het gebeuren. Dan hebben we een FK frikandellen eten. Waarom? Ja, ik ga hier gasten bij me in het café en die wil altijd de titel heen horen, want ze in Griep had ze een keer meedoen en er is nou een die had in Drachten een keer meedoen. En die ene is altijd tweede en de andere altijd de eerste, dus ze zijn best wel wanneer doen we het nog een keer bij die. Nou, ik zei, dat hoeven we net lang voor uit te denken. Dus toen hebben we een datum gepland en zaten we aan de baby, you know. Die had me eens uitgedaagd en toen bij een wedstrijd hadden we die en nou ja, toen gingen we tussenuur eigenlijk. En de laatste keer rek, dus we hopen die rek in Burrel. Ja, alleen je had me de 2 keer uit eten, dus het wordt spannend. Ja. En de derde keer scheepsrecht voor hem. Ja. Maar ik ga een comeback, denk ik, Joert. Veel goed. De eerste keer had ik zandje in het kwartier hier. En de laatste keer weer een veertje nodig. Oké. Dus je kon je het net meer dan het hoeft, want na 12 is het net lekker meer. Maar, Nee? Nee. Dus Waar smaakt het dan naar? ja, nog steeds een frikandel, maar dat is na 12 mooi best. Ze hebben zin wat duurder wordt. Ja. Het wereldrecord lijkt op 18, 19 had Ik ga geen tactieken. Nee. Alleen mijn vrouw moet het weten. Ja, tussen het eten kleer, maar ik zei ik maar even een pakje sigaretten. En, dus straks dan hoek je vlees meer in ieder geval. Maar je kent al hier rond tafel, de frikandel ben klaar. Ik zou zeggen, zie je een favoriete saus uit? Is het al nerveus? Ja, heel nerveus. Ik hoor heel nacht net sliepen. Nee. Nee, ik ga echt al even naar deze dag, joh. Ja? Ja. Maar de beste enige vrouw. Ja, misschien is dat in mijn voordeel, of misschien juist wel net. Dat is een afwachtje. Ik share een ooltje erop. We tellen hoor. En dan start ik de teert. Ja? 3, 2, 1. Daar gaat ie. Succes! Hoe gaat het? Bijna met voel moe praten, man. Dit best. Ik snap net dat er net meer mensen bij doen, want je betaalt je €4 inlezen. En je kan ze volle frikandel niet tot je willen. Dus ik snap het net. Nee. Laat ik je naar de snackbar in, dat red ik er net voor €4. Ik heb nog zien je frikandel en die eet ik nog aan op. En ik betaal je €4. Neem een glasje bier, hak een leuke midje. Dus Ja? dat vind ik geweldig. Je best, dacht ik. Ja, we zitten nog eens op de helft van het teert. En je bent al een paar die dan stekkers zo'n of 8 al op. Dat is toch clear? Ja, hoeveel minuten hebben we nog? Nog 6 minuten. Misschien neem ik nog een hap als 12, maar meer met net. En de rest is jou dan. Ja. Ja, ik kan heel het medaille net, denk ik. Ik heb medaille gewoon net. Os rijd ik 20 wel, maar het lukt heel net. Dit is een jongen. Nee, dat was niet. Maar ik hoor aan op je. Ja? €4, hè? Zak leer? Dit is 6 kleer. Jouw beliers? Ja, ik had zien. Best wel sad, hè? Ik had zien je nog, dus geweldig. Top. Perfect. Op dit moment gaat het om deze beiden. Peter had nou al een hele frikandel op. En Zwijtse ek ongeveer. Dus het spant erom. Nog 5, 4, 3, 2, 1. Stop. Het gebeurt. Toen mag ik dat op Burg vertellen. En dus? En dus. Ik ga mijn best dienen. Van harte gefeliciteerd. Dank u. Prestatie. Keurig. De beker. Een echte, mooie. Maar het halve stuk is nog steeds een hele prestatie. We doen het er net naar. Nee, zeker. Ik niet. Nee, dat ik Nee, 2 en heel, dan is het bij mij gebeurd. Zo is het net zeggen, maar het is helemaal zo. Het is helemaal zo.